Olá! Legal! Hey! Als een prinses Jules en prins. Ja, Ziek, zei het goed. gespannen. Mooi man. Goed gegaan met oefenen? Ja? Doe een beetje zenuwachtig, hè? Alles maar zo. Ik heb helemaal goed, hè? Dat is nu wel goed van de bakken zie je. Heel. En doe even de krom. Dat doen we zo wat. Ja, perfect. Super. Snoepjes. Allereerst allebei alvast van harte proficiat. Stel ik eens even voor. Ik ben Jules. Ja, ik ben Joey. Oké, ja. En ja, wie vind je dat? Wie staat er met de zenuwen? Het schijnt wel, maar ik ben wel een beetje zenuwachtig. Ja, het zal wel. Ja, en heb je ook een spreuk? Ja, erpelschalen gooi ze niet weg. Erpelschalen gooi ze niet weg. Erpelschalen. En heb je er ook veel zin in? Ja, zeker. En heel veel succes en alvast een hele schone vastelavond. Dankjewel. Nee, heb ik geen last van. Ja, natuurlijk, u kennen we ergens van. Stel ik eens even voor. Ik ben Bastiaan van vorig jaar prins bij de Erpkes geweest. En ik ben Fanna en ik ben vorig jaar prinses bij de Erpkes geweest. Ja, en nu heb je ook weer een hele belangrijke rol. Wat is dat precies? Nou, we zijn samen vorst, dus dan ja, mogen we wel een beetje presenteren en zo en iedereen inleiden. Ja, en heb je er ook zin in? Ja, heel erg. Oké, dan ga je ook een hele schone vastelavond. Ja, hetzelfde. Erpelenschalen gooi ze niet weg. Erpelenschalen gooi ze niet weg. Erpelenschalen gooi ze niet weg. Oh, het zijn... Een platkallen, dat gaat een beetje lastig, maar het komt vanzelf. We gaan beginnen aan de uitroepen van ons nieuwe prinsenpaar. Bastiaan, Shona, dat we nog een jaar prinsenpaar bij de Erpkes mogen zijn. Dat we nu volgens bij de Erpkes mogen zijn. Jo, Fenna, dat mogen ze wel zeggen. En volgens mij hebben we het goed gedaan vorig jaar. Wie komt ze dan weer voor Bastiaan? Nou kijk eens, naar deze schone Jaguar, die ze voor ons hebben geregeld. En we mogen ook nog het nieuwe prinsenpaar uitzoeken. Dat wil ik wel gaan zeggen. Je hebt helemaal gelijk voor ons, Bastiaan. Het bestuur heeft echt vertrouwen in ons. En voordat we vertrekken, dat is echt een schone auto. Zal ik eens bij mijn papa op de zaak meekopen? Wacht even. Wacht even, eerst ons sjaal op, anders werden we verkaard. Schoenen, die nieuwe Erpelke schalen. En hoe koud dat die sjaal niet zien. Maar 7,50 €. Ja, ben ik niet luisteren heb. Die schalen zijn zo goedkoop, die vliegen de deur uit. Zeg maar 7,50 €. Ze zijn nu nog te koud bij de bommen. Kom, ik zet de radio aan, dus kijk of er gaat lunch op is. Wisselnemers. Ja, hier verbuurt ze het al neer, denk ik, maar... Of komt er links en hoog, rechts de rug in de binnen. Ik zie ons volspaar. We moeten heel even plaats maken hiervoor, even de trap een beetje breed. De kinderen van de buurtspleef, even een beetje aan de kant.
wegzitten. Zo kunnen we vanzelf plaatsmaken hiervoor. Weer wat de nieuwe Prinsenpaar van de Erpelkes 2017. Ze zijn wieder bovenop de bühne. En nu dan. Vaste paar helmens die zeggen mogen doen. Rustig aan. En ik kan u zien. We hebben opgezet. Door alle mis heen. En hier zijn ze. Prins Joey en prinses Jules. Ja, ik kan het voorstellen dat heel veel mensen in die staan zoveel kinderen voor aan. Als je er allemaal een beetje naar onder gaat, dan kunnen de mensen achter in de zaal ook zien en hier op de bühne staat als nu Prinsenpaar. Toch even, ik ben er even afgeleid. Maar voordat de prins en prinses maar ondergaan van de Polonaise, ontbreekt er natuurlijk nog gedaan, hè? Tuurlijk. Dat ik dat niet gezien heb. We zullen maar eens even zorgen dat we de prins en prinses helemaal aankleden. Dat ze er gans bij staan wie ze erbij moeten staan. En dan zijn de dames er met naar boven gekomen. En dat hebben we ons nu vorste paar natuurlijk voor om dat allemaal in orde te maken. Gaan we bij Joey eens even de cape omhangen. En Bas weet precies wie dat moet. Dat heel druk staat vast moet te knijpen. Ja, hij is toch ook adjudant, dat is ook niet. Loop maar net als op Bas gaan. Want dan liep ik freelancing om dat zelf te moeten doen. Ik kreeg het niet klaar, man. En ondertussen heb je Joey de keer vasthing. Want die prinses Jules natuurlijk oog om. En dat doet Vanna met heel veel eer. Niet te strak, dat kan ook op kunnen houden verder. De steek voor de prins. En zullen we dat dan nog wel een driedubbele doen? Ja? Ja. We moeten even een beetje zitten. Op maat gemaakt. Dat komt nu, die veren. En natuurlijk, wie de prinses? Het kroontje. En dan moet de prins zich in de hang hebben, want dadelijk is de Polonaise gaan lopen. Iedere prins heeft een scepter in de hang. Van de vorst, van de echte heer, om prins Joey op de knieën, kijk er ook nog. En vorst Bastiaan, die weet wat dat betekent, dat scepter, want hij had hem een jaar lang vast mogen haaien. En dan geven we nu over aan Joey. Zo. En dat betekent dat de Erpelkes Vastelavond begonnen is. En dan gaan we beginnen met een hele grote Polonaise. Even die zeren met roet. Dus
Volgens Prinsenpaar een grote Polonaise. En dan dadelijk nog een spetterend optreden van zo'n artiesten. Hey zeg! Oh, de gang! Die allemaal is te pakken en alle makken en zeggen op de gangen is de niet op. Gite à la bougie, gite à la bougie, is de neem die is weer op. En we komen niet naar huis, we gaan weer, en we komen niet naar huis, ik op ons gedoe. En we hadden op een douche, daar gingen we, time out, kwam weer op een douche, en gingen in de douche. Staat die rood, in oorlog is een lekker hart, achterweer, wat zingen we met die op het bureau. En lekker pushen, en gaan we door het dan. Hey, doet de allerbeste. Dingelingeling, ik doe allemaal. Dingelingeling, al je nou oosten en al west. Weer zoeken uit de leden, de polen en de bak naar links, bak naar rechts. En de jakkelen wil je af met de allerbeste. Dingelingeling, ik doe de allerbeste. Dingelingeling, ik die doen mee. Ja, doen mee. Ja, volgen weer. Zo springen. Plezier. Plezier. Ik niet, we steeds al. Nee, hier, voor ons helpen. Timmy! Kom verder weg, dat is al op iets van. Hup, een flap. Ja. Hey, hallo Piet. Kan ik erbij staan? Maak maar op, dit is op. Harry, doe wat weer de start daar. Oei, je had even wat nemen staan. Ja. Jij wil dat even. Ik heb daar nu in auto gekocht. Met tafel zo staat even de namen. Ja, ik kan een beetje aan ja, zo. Ik denk dat ik heb... In de regen. Zo, zo dicht erin, hè. Niet er naartoe gewoon. Je moet voorin stappen, niet achterin, hè. Achter zit er achterop. Je stoel erin, zit stoel die op het stuur. Dan doe je er langs. Dat is toe. Wat is toe? Ja, dat ging helemaal. Nee, dat is toe. Kom dan maar rennen, dan doe je er wat op je toe. Dat ook nu, hè. Op de weer. Dan
Weer.